Welkom in Sniets. Hallo? Jongen! We wilden eigenlijk het meest onwaarschijnlijke laten gebeuren gisteravond, maar dat is niet gelukt. Lotte heeft weer niet getongen. Lotte gaat deze Snakeweek nog wel tongen, toch? Ja, we hopen van wel. Nou, we gaan ons best doen, maar ik heb er een hard hoofd in. En wat denk jij, Lotte? Dat laten we in het midden. Ik heb geen idee. Ik ben barman, hè? Chef tap. Chef bier. Ik zal eerst nog even een bier op de tap zetten. Het ligt er net echt op bier. Dat wist ik dan net. Taps zijn altijd eerst op beter. Zoals je ook de bierkraan goed om maar zetten. Want als het goed is, komt er samen met een bier uit. Ja, ik denk dat er even wat kaartjes onder gaat. Wat ligt er meer op? Wat heeft nou die in? Ik haal het water in uit de leiding erin. Dan stond inderdaad je bier op. Maar dit ben ze meer. Wat doe je maar die twee biertjes nou? Was het zo? Ik hoef ze nog net. Misschien later op je Nightwork dat ik dan nog even een biertje neem, maar nu is het nog net. Ik haal het nou nog even bij mijn bakje koffie. Simmer in Friesland. Wordt mij mogelijk maken door Rabobank en de Peugeot dealers Heima en Hilkema.